Oké? Mooi hè? Nu gaan we die tasje open. Ik ga nog een klein stuk open daar, dat ik kan makkelijk bij om te draaien. Anders wordt het een beetje te krap. Dat kan je ook doen, maar als het te krap, dan moet je nog langzamer doen. Oké, en nu ga ik het draaien. Dat wordt altijd leuk, want ik ben benieuwd hoe gaat die tasje nu zijn. Is het goed gelukt of niet?